Deze zomer ga ik toch maar niet op vakantie naar het buitenland. En dat hoeft eigenlijk ook helemaal niet. Want je kunt het buitenland ook gewoon hier in Zeeland vinden. Meerdere plekken zelfs. En gids Huip van Iwaarden laat het me zien. Hij neemt me mee op reis. Duimpje omhoog. We zijn hier dans le Petit Paris. Waarom wordt het hier zo genoemd? Petit Paris, dat is eigenlijk de bijnaam van de IJsendijken. En waarom Petit Paris? Omdat Petit Paris heel veel Franse invloeden heeft gekend. Na 1600 zijn er heel veel akkerbouwers en mensen, vluchtelingen vanwege het geloof, naar Zeeuws-Vlaanderen gekomen. En die hebben zich hier gevestigd. Ook tijdens de tijd van Napoleon was er hier Franse bezetting, dus er werd hier ook een beetje Frans gesproken. Er waren hier Franse officieren, die zijn hier ook al gebleven. En zodoende is die Franse invloed gebleven. En de boeren die gingen ook ter kerke met hun gezin. En op zondag, op dimanche, gingen ze dan ter kerke met hun beste kleren aan. En Parijs is een modestad en de mensen van buiten IJsendijken zeiden, je moet ze daar weer zien lopen. Het is net Petit Paris met hun mooie kleren aan. Dus daar liepen ze daar een beetje te paraderen. Dit is Prins Maurits, die heeft hier, de zoon van Willem van Oranje, die heeft hier het nieuwe IJsendijken gesticht na de inundaties, na de onderwaterzettingen. Het was een groot strateeg tegenover de Spanjaarden en vandaar dat schaakspel. Ja, precies. Dus hij was altijd strategisch bezig met fortenschansen, linies maken en allemaal. Dus dat typeert heel IJsendijken. En ja, zo is IJsendijken groot geworden met de Franse invloeden. Zo, wat wordt de volgende stop? Nou, wat dacht je, Linda? Zullen we naar Turkije gaan en naar Constantinopel? Leuk reisje. Goed weer gegarandeerd. Ja, dank je. Nou, we zijn beland op de vroegere redoute Turkije. Prins Maurits, die hebben we net gezien, die had een hele linie hier, de Passageulenlinie, en die had heel veel versterkingen. Redoutes, kleine schansen, fortjes, en die hadden allemaal een naam nodig. In die tijd waren ze niet graag onder de katholieken, want dat was hun vijand, de Spanjaarden. En ze dachten, nou, Turkije was ook niet geen geliefd land, maar toch wat beter dan Spanje, dan liever Turks dan Paaps. Nou, dan gaan we hier naar boven, naar een van de laatste vestingwerken. En tot slot Constantinopel. Ja, dat klopt, Linda. Hier staat het, Constantinopel. En dit is een van die schansjes in die linie, zoals Prins Maurits die aangelegd heeft. En ja, de soldaten die moesten een naam verzinnen, dus dan maar de hoofdstad van Turkije. Ja. Nou, jammer. Onze reis zit er al op. Ja, het was een hele reis. Petit Paris, Turkije, Constantinopel. Mooie dingen gezien. Ja, Zeeuws-Vlaanderen heeft verder nog veel meer mooie dingen. Maar Zeeuws-Vlaanderen. Je kan naar Retrangement. Je kan ook nog fruits de mer eten in Breskens. Ja. Maar je kan ook nog naar de Filipijnen, oftewel Filipijnen. Ja. En daar kan je lekker bosvlees eten. Dus we hoeven helemaal die provincie niet uit? Ja, nee, helemaal niet nodig. En als je het helemaal niet weet, kan je altijd nog naar het boerenhol. Zo. Maar dat is lekker exotisch. Ja, zeker. Er valt nog heel veel te ontdekken in Zeeland en als je meer wil weten over het landschap van Zeeland of de geschiedenis, hoef je in een aantal gevallen alleen maar op een bankje te gaan zitten. Wat zijn dat voor bankjes? Vroeger stonden in dorpen, vaak op het dorpsplein, rond de dorpsboom, stond een mooie oude bank. En dan werd daar gedurende de dag lekker geklapt, oftewel gekletst en geroddeld en gepraat. En nu hebben we op 10 plekken in Zeeland zo'n bank geplaatst. Dus een vierkante bank eigenlijk. Maar daar kun je ook kletsen, maar daar kun je ook verhalen luisteren. Dus daar is heel veel informatie te vinden over de plek, over de historie, over mensen.
Heel veel mensen vinden het leuk om op het terrasje te zitten, toch in een wat mooie historische omgeving. Nou ja, die hebben we genoeg in Zeeland, hè, met Zierikzee, Veer en Middelburg. En als je dan die mensen vraagt van, ja, vinden jullie geschiedenis leuk of zo? Dan zeggen ze allemaal nee, nee, nee. Maar ze vinden die plek waar ze zitten wel heel erg interessant. En zo'n omgeving heeft heel veel verhalen. Dus wij dachten van, nou, we moeten op een of andere manier die verhalen ook weer tot leven brengen. En dat hebben we gedaan met die banken op 10 locaties. Op 10 locaties, want kun je er een paar noemen? Waar staan ze bijvoorbeeld? Dus even kijken, de eerste die is geplaatst bij de Oesterij in Ierseke. Daar kun je onder andere ook over de oesterteelt lezen, over de Felixvloed. Want Sint-Felixvloed in 1530. Want ja, er zijn door de eeuwen heen heel veel stormvloeden geweest in Zeeland. Daar zie je ook nog steeds veel van terug in het landschap. En dat heeft ook Zeeland voor een belangrijk deel gevormd en bepaald zoals we het nu kennen. Het zijn verhalen die heel ver teruggaan tot in de vroege steentijd. Maar we hebben ook verhalen over het recente verleden en ook over de Tweede Wereldoorlog. Ja, dit is toch wel een van de leuke dingen aan de zomer. Heb jij nou nog een goede zomertip? Stuur dan een mailtje naar trotsopzeeland@omroepzeeland.nl. Hallo allemaal, wij zijn Kevin en Joyce en Kate. Onze tip van Zeeland is om de Brouwersdam te bezoeken. Lekker aan het strand en de honden zijn ook welkom. Ook altijd heel fijn. En je wordt lekker bruin. Lekker bruin. Fijne zomer. Groetjes thuis. Doei doei. Oké, take off. Hallo, ik ben Kees, ik kom uit Arnhem. En ik ben hier een dag in Groene, op een mooie camping, de Viervaart. Mijn eerste fietstocht achter de rug langs de kust. En ik kan niet anders zeggen, aanbevelenswaardig. Toppenroute, prachtig zicht op de zee, mooie stranden. Wat wil je nog meer? Ik ben Joke. Momenteel ben ik nog aan het werken, maar in mijn vrije tijd ga ik graag naar het strand in Dieshoek. En mensen, ook op het strand, houden 1,5 meter in acht.